is het gerecht geworden. Mijn vader heeft om het iets mooier te maken de rest nog even in een kommetje gedaan. En voor degenen die mij nog niet kennen, ik heet Elisa. Dit is de kip geworden. En dit is de groente. Maar er is nog een ander filmpje. Daar zie je wat hier allemaal in zit. En er is nog een filmpje waarin ik uitleg wat ik eigenlijk heb gedaan. Oké, nou, ziet er wel lekker uit. Nou, eet smakelijk allemaal. En er is ook, we hebben ook kruiden uit de tuin gedaan. En we hebben ook een filmpje van de tuin gemaakt. Die staat ook op de website. Dus als je naar de website gaat, kun je allemaal filmpjes zien. Oké, kijk eens. Nou, groetjes dan allemaal. Tot de volgende keer. Doeg. Doei. Eet smakelijk.